social media voor carnaval een bijdrage leveren aan de positiviteiten van het zomercarnaval? Nou, ik denk dat dit sowieso gebeuren in de promotie. Ik vind dat social media super belangrijk is, omdat veel mensen gebruiken nu social media. Maar ik vind ook dat veel mensen weten al over zomercarnaval. Dus ik zou niet nog meer mensen willen bereiken, dat wil ik sowieso. Maar voor mij wat nu belangrijker is ook om door te geven wat de inhoud precies van zomercarnaval is. Wat het in verschil heeft met andere carnavallen van andere landen. Dus ja, dat wil ik ook bereiken. En hier sta ik vandaag. Is natuurlijk geworden. Zomercarnaval King. Een cadeautje voor een reis en verblijfkosten naar Carnaval Tropical in Parijs. Een geldprijs van maar liefst €1000, alsjeblieft. Dames en heren, jullie King Zomercarnaval bij 24 Hopi duše, mi ho expresa de bebida. Gostamos de pensar no hobby, tá hobby. Tem emocional ainda, pero enjoy carnaval sanamente e a vida muito cortico. Danke.